Het is een triest beeld dat de Amelanders sjoggen die van de moor naar de restanten van het kerk in Nes komen. Van de eerste Grutske Sint Clemens, een rijksmonument, bouwd in 1878 door de jertijds verneemde architect Pierre Cuypers, is nog maar een beetje oer. De emoties in de katholieke mienskip binnen Grut. U heeft de tranen in de ogen. Nou, ik ben wel triest, ja. Ik ben er wel triest van. Ja, mijn heel verleden ligt er. Getrouwd, ja, gedoopt, ja, alles. Die mooie gebrandschilderde ramen en het altaar. En noem maar op, alles is naar de bliksem. Krijg je nooit weer terug. De parochianen liet haar treesten terug pastoor Verheijen, die met de eerste boot dadelijks van Dokkum naar het eiland aanreisde is. Aroen een snijnpas waar hij nog maar een feestelijke tjenst in de Sint Clemens op het eiland inwijde. Het is verschrikkelijk gewoon, dit. We zijn net zondag hier geïnstalleerd, mijn collega en ik, als nieuw pastoraal team voor Ameland. We hadden een hele feestelijke viering, een prachtige kerk. En als je dit dan ziet, dat is gewoon triest. Net te bevatten. Het is net te bevatten. De tranen springen me in de eigen. Ik krijg even binnensjoend van Safir dat er wat te zien is. Maar het is een treurnis. Het is onbegrijpelijk dat het kan. Het interieur van het kerk is volslijnd door de brand vernield. Kostbaar goud en zilverwerk wie in een kluis in de pastorie op Slijn en binnen Sparrebleum. De totale skeer wordt roest op 3 miljoen euro. En het is de vraag of de kerk weer opbouwd worden kan. Wij gaan straks in overleg met het parochiebestuur. De bisschop die heeft net gebeld, die heeft zijn medeleven getoond. En wij zullen met de burgerlijke autoriteiten moeten praten over van wat we doen. Ik moet zeggen dat ik vanochtend al een mailtje had van de dominee van hier, van Jan Schellevis, die ons zijn hulp en zijn kerk ook aanbood. Boven dat worden deze weken in gearwerking met de gemeente nog speciale bijeenkomsten houden voor de katholieke mienskip. We hebben alle gelegenheid geboden aan het kerkbestuur om aandacht te geven aan de mensen en hun wensen zeg maar, in te vullen daar waar we dat kunnen. Bisschop Gerard de Korte uit Greens wil eind deze weken nog naar Ameland komen om de mienskip bij te staan. De impact is er grut. Het eiland is schijnt. Het begint nou heel pas door te dringen. Want ik kwam dus hier net aanfietsen en toen was de kerk weg. En dan besef je pas dat die weg is. Dan is het pas echt. Ja. Ja, ik vond het mooiste gebouw eigenlijk van het eiland. Nou, ik hoop dat die opgebouwd wordt.